Welkom to de zesde klas van het thema aan de beloning maken een eeuwige onderscheid. Ik hoop dat je het thema kunt zo brengen dat je hoop niet krijgt in leven. Dat je het leven bent meer waardevol is als leven als wijnje. We hebben schijn gewoon het thema te brengen hier. En we hebben het thema in mijn leven al veel geholpen. Om te denken dat wanneer dingen zwaar gaan, dat is niet omsonst. Dat is niet omsonst. En vandaag wil ik besonders checken naar een schriftstelle in 1 Korinther 3, vers 10 tot 15. Dit wordt van reden van dat onze werken worden geproefd worden. En dat vangt aan, de Paulus schrift is brief. Dan zegt hij, ik ga een ferment gelegd. En dat ferment is Jezus Christus. Zo wat ik kan doen, en Jezus Christus zendt, wie waarheidsboeren zijn, wie het geschenk aangenomen hebben, wie waarheidsboeren zijn, dan zijn die op dem ferment boven. Dan zegt het, in de laatste part van vers 10 zegt het, pas op wat je door boven buurt is. Pas op met wat voor materiaal de buurt is, en van daar wieder. En het zegt, we kennen geen andere ferment laai wat er blijven wordt als Jezus Christus. Dat is de eindige. En we gebruiken alle verschillende materialen ten buur. Nou, dan dat we zaastek opnemen. Dat redt van goud, zilver, steen. Dan redt nog van hout, hei en stoppel. Dat zijn alles de dingen wat we branden doen. So, dit is een voorbeeld van waar we met onze werken worden geproefd worden. Het redt niet van erlezing. Het redt niet van waarheidsbeurt. Het redt van de werken. En dan zegt in vers 13 zegt het, om de rechtsdag, dus we al gelezen hebben, om de rechtsdag wordt alles openbaar worden met wat je gebeurd hebt. Wat die instelling is geweest, waarom je dat gedaan hebt, dat wordt alle openbaar worden. En dan zegt het in vers 13, dat iedereen zijn arbeid wordt vandaag komen. So, dat wordt vandaag komen. Alles wat in je geheim is, wordt alles vandaag komen. Er wordt maar eens kraak zijn wat het really is geweest. En dan zegt vers 14, wanneer die werk, die arbeid, wat je gedaan hebt, die materiaal wat je gebruikt hebt in buur, wanneer dat bestonden blijven wordt, dan wordt je beloond worden. So, nu wil ik checken 15 vers, dat is like de hoofdvers van deze 4 vers. Daar zegt het, en wanneer dat, wat op den grond gebeurd is, die vierproef bestonden wordt de janja loon gegeven. Zodat verneemt zich dat wordt, hij gebruikt het woord vier. Ik weet niet dat het werkelijk woord vier zijn. Ik heb het reden van God zijn stem, van God zijn gerecht. We lezen op steden dat God heeft een zeer streng gerecht. Hij zegt dat omdat er schier oren van die niet zingen, niet terug zijn. Zo we hebben bloos maar vandaag een beetje een beeld nemen. We komen voor de recht Gottes, met alle onze werken, met aan de beker, wat alle aan de beker opgeschreven is. En dat God een zeer strenge weg, of een zeer ernstige weg, of een zeer trouwe weg, kunnen we zeggen, alle die werken bechecken. Dat meint dat je tegen 4 wordt geproefd. Dat je als wanneer tegen 4 hebt. En dan zegt het in vers 15, wanneer bij irgendwem zijn werk verbranden wordt, dan wordt hij schulden lijden. Zo wanneer het werk verbranden wordt, zum Beispiel, ik kan manchmal een huisje zijn wat er verbrand is. En dan als de schoorsteenvlieg, of in de ene woont, de 2 wegen zijn van cement optimiert, of van stenen optimiert, die blijven staan en eeuwig alle wagen brandt. Zo'n beeld haak je van dat we worden, onze werken worden alle geproefd worden en een dag wordt bloos dat staan blijven wat er van goud, of zilver, of van steen gebeurd is. Eeuwig wordt alle wagen branden. En dan zegt hij, wanneer die werk bestaan blijven wordt, en dat je gevangen wordt als een trouwe ding wat je gedaan hebt, dan word je beloond worden. En dan zegt het, hij wordt wel zeer schulden lijden, wanneer dingen zijn wat du geleisterd die je gedaan hebt voor Christus en dan ben ik haast. Dan word je grote schulden lijden. Ik zie in dem geloven,
Dat er wordt een tijd komen, en deze rechtsdag, we vele tronen worden ranen. Ik lees veel mensen worden zeggen, ik dacht ik had je voor die geleefd. Ik dacht ik had het rechte ding gedaan. En ten bijspel, ik wil niemand nemen ten bijspel. Ik zie een prediker. Ik doe het woord Gods doorbrengen. Ik kan het met zo'n instelling doen dat ik geen loon wil krijgen. Want ik doe het mijn noemen krijgen, ik doe het die zal me zeggen loven. Dan heb ik mijn loon. Dan krijg ik geen loon. En ik kan mijn ganze prediker aanbuien op zo'n wat er verbranden wordt. Ouder, ik kan het doen voor Jezus Christus. Ik doe nog dingen openbaren van de reden wat de Heer Jezus me zegt. Ik laat God me aanleiden, dat je dan wordt verstaan. Zo in vers 24 zegt, maar de wolken worden verbranden, dan wordt je een grote schade lijden. Dan zegt hij maar, hij zelfs op wordt je raad worden. Hij zelfs op wordt je raad worden. Je redt van de wolken en je raad. Hij zegt, de wolken worden verbranden, maar niet voor God je donen zijn worden. Maar die wordt je raad worden. En zegt het, je zal als uit hem 4 gereden. Maar een andere weer, du wordt niks zeilig met dit, du wordt zeilig met dit geschenk. En dan wordt een tijd komen, waar het wordt in ingedeeld worden. En er zijn mensen die worden zeilig worden met een zeer grote loon. Dat we lezen aan een paar steden in het Nieuwe Testament, dat zegt dat die loon, of die kroon, die blijft verewiglijk. Dat is niet een kort stukje wat u een beloning krijgt, dat blijft ganz verewigd. Zo wat u in de hemel was en de hemel leven was, heeft er dan met die wolken. Würde was in eeuwigheid toebrengen, dat er dan als du de zelligheid haast of niet. Maar wanneer je de zelligheid haast en hast geen wolken, dan wordt het helemaal voor die anders zijn als van u deel beloning was gaan. Zo dan wordt een tijd zijn waar ik leid waar zij vertrouwen worden weg worden. En mensen worden zeggen, ik dacht, ik ga het recht doen. En ze moeten antwoorden, dat is niet. Vielleicht hast du bloß für die ene Ehe geschafft. Vielleicht hast du wollt rijk zijn en du hast vielleicht von dem nächsten Geld afgegaan en du hast graag gehandeld met die geld en hast vielleicht maar veel geld gedaan met die geld. Dan wordt je gleich aangerekend als een loon. En wanneer we dat doen wat God van ons verlangt, dat wat God en wat Jezus en mij zegt dat ik doen zal, want dat doe, daar wordt allemaal een beloning voor komen. En 2 Petrus 1 vers 10 zegt, maak die zeggen dat u aan God bent, dat u aan zijn beroeping bent. En dan zegt het, wil zij dingen wat er komen worden niet wegvallen. En dan zegt het, God wordt die in de hemel brengen. Dat ze vernemen dat wat te blijven, wat hier doen haast en wat in de eeuwigheid, dat wordt te blijven. Dat wordt met gewoon een eeuwigheid nemen. 1 Petrus 4 vers 5 redt van de kroon. Ik reed laatst van dat Paulus film dat woord kroon. Dus in de mensen wat Johanna had, die kreeg een kroon. Dat is een verschillende kleren kroon. En die werk van zo'n kronen opnamen wordt de schrift van de reden daar. En 1 Petrus 4 vers 5 redt van een herrliche kroon. Du wordt een herrliche kroon krijgen. Dat van de schopschoot komen wordt. En hij wordt die terugvingen, wordt een herrliche kroon krijgen. 1 Thessalonicher 2 vers 9 zegt het, du wordt een kroon krijgen van vrijdigheid. Op Engels zegt het rejoicing. Du wordt een vrije kroon krijgen. En dan zegt het, die kroon wordt te de eeuwen en die wordt bestående blijven. En Openbaring 2 vers 10 zegt het, ik wil je een levenskroon geven. Want du voor mij je leden hast, zegt hij, dan wordt je een levenskroon geven. Deze kroon verneem ik als een ding wat we voor levenstijd, voor eeuwiglijk worden brokken. Waar eeuwiglijk worden, waar we die krijgen. En in 2 Timotheus 5 vers 8 zegt het, worden een gerechtigheid kroon krijgen. Die zegt, die was krijgen op dat du trouw gebleven bent. Du bent im Glauben gebleven. Du hast best beständig gebleven in den Glauben. Da wirst du eine Gerechtigkeit kroon verkriegen. Deze kroon is een kroon waar we iedereen zullen aan denken. We zullen direct van trouw blijven in den Glauben. Jezus zegt, wanneer du
een proef doorgeeft in je leven en du vielleicht meestal niet weet wat het doen is. En dat is vielleicht niet hoe je met schaffen is, waar je met allang met je chammer hast en dan je schaft hast en dat wel niet schaffen en dat jeft zoveel auf en dan valt je helpt al anders. Want die vergat schaft, dat is niemand umsonst schaffen. Dat is niemand umsonst schaffen. Ik wil een klein beispiel geven wat ik zelfs beleefd heb. Jaren terug is, als we een geschaft hadden, dan we van de company schaffen, wat ons dan heb geld schuldig weer. En dan had de company trouble. De company werd zich oneinig. En die gingen meest bankrot en nu willen ze ons niet tolen. Ze werden met $150,000 schuldig. So we hebben het geld voor ons. En dan gingen we nog op koot en vroeg hem. Wat hebben we het geld terug? Het is meest $150,000. Wat hebben we het geld terug? En dan denk je dat daar, dan zegt hij, ik wil niet zeggen wat het geld krijgen kost. Want we worden Jan company afgekocht ook herkrijgen. Dan worden we top ram daar zetten. Dan wordt die kraak zeggen wat je zei is. Dan zeggen we, als kraak zei is, ik die zei, dan wordt het geld terug. Wanneer het niet wordt het niet krijgen. Maar daar wordt hij mij zeggen, dat ik zei zo, we niet 100% de waarheid. Dat we meeste waarheid, maar niet kans. En dan word ik al aan, ik speel hier met over $100,000. Want dat wil zeggen, hij zei dat we het krijgen. Maar we niet kans de waarheid. En dan check ik terug naar zo'n kroonstad. Dan hebben we de meeting aan dash. Dan kan ik dat niet zo zeggen of ik het wil hebben. Ik zei te weer, ik moet bij de waarheid blijven. Dan zei ik, krijg dat wat de waarheid weer. Dan kreeg ik het geld niet. En ik wist, ik wil het niet krijgen. Dat we een prijs wat ik tolde deed voor bij de waarheid blijven. Zodat het kost ons eerder hier na het bij de waarheid te blijven. Dat mag geld kosten, dat kan die eer kosten, dat kan die vele dingen kosten hier bij maar daarom denk ik, wat je voor Jezus Christus dat wordt je allemaal veel beloond worden. Dat is het niemand umsonst. 1 Korinther 9, vers 24, 24 zegt, we worden een kroon krijgen wat er niemand vergonnen wordt. Ik lees aan alles aan de kroon, maar hier wordt opgenaamd. Op Engels gebruikt dat woord imperishable. Die wordt niet vergonnen. En dan zegt het, in de kroon wordt ik voor immer blijven. Zegt in 24 vers, de kroon wordt voor immer blijven. Zo im Himmel wordt je de kroon ha, wat er voor immer blijven wordt. En dan zijn er niet alle mensen wat in de kroon worden ha. Die om kriet wordt, dat beziet Jezus je kritisch wordt. Dan wordt je kritisch wordt hij in dijf weer. Dan wordt je kritisch, het komt uit de raag, je kritisch. Jezus weer ganz rein, hij houdt niets verschuldigd. Zo dan wordt erg je kritisch. Maar dat is een man niet. Maar dan als de man te Jezus zegt, denk aan mij, wanneer du in paradies komt, dan zegt Jezus, van nou wordt van mij op een paradies zijn. Dat is zeer gelukkig, hij neemt dat aan. Hij gelooft aan Jezus Christus. Wat je in de kroon heeft. Hij heeft niets niet top geschaft. We kunnen zeggen, dat hij nog wat goede werken gedaan. Dat hij nog wat zijn leven voor Jezus Christus geleefd. Maar hij heeft dat. Dat is het wichtigste. Dat is het ganz wichtigste. Jezus kreeg ook een kroon, als ze hem vastgenomen horen, dan zegt de vlacht aan de kroon van spekkers, dat we in de kroon hem aan eren. De kroon wat we gekregen worden, om je rest, dat is een erekroon, dat wordt ons eren. En een vriend zei te mij dat, mij is het niet helemaal niet ganz raar. Mij is het zo de Westbus beloning ha. Ik zeg dat we niet graag schaffen om leven te een beloning krijgen. Dan wil ik dit zeggen. God heeft een groot geval wanneer die kan belonen. Dus wanneer die kan belonen, dan best de vruchtbaar was. Om je schijn die te belonen. Hij heeft een vrijheid te belonen. Want in Johannes 15 wordt lezen, dan zegt Jezus, ik heb een grote vrijheid wanneer zij vruchtbaar bent. Dus hij wil die de kroon geven. Hij wil haar zoals veel goeds te doen hebben. Dat is niet een zware ding voor hem. We hebben sogar in een vers waar hij zei dat du wordt met Christus te regeren. Zodat champ wordt, dat zijn verschillende dingen wat er komen wat we niet graag verstaan kunnen. Maar God is een rechter. Dat kom ik allemaal weer terug nu. God is een rechter. Hij is een trouwe rechter. Hij heeft alles in betracht nemen. Du bent vielleicht früh im Haus
zus alleen. Die denken, du das nicht für Christus, das bist du nicht hingeabtragen. Für die fällt es, du sollst auch mal missionar sein, oder du sollst mal für die Kirche schaffen, aber wenn du dein Heim für Christus abtragen ist, du hast da 2 Kinder zum Beispiel, die nehmen beide Christus an als ein Heiland. Und die wassen ab. Die brengen vielleicht 1000 Menschen om Herren, das was du gedaan hast. So die Belohnung blijft bij komen. Die krijgt allemaal meer Belohnung. En zodat niemand gelooft dat ik zie meer een huisvrouw. Nee, dat kan zijn dat is veel meer als een prediker dat. Wist je, dat is wat God die te beroepen heeft. En zei in 1 Johannes 2, vers 28, zei je kleine kinderen, belief aan mij. Dan zei het, van een dag, wanneer Jezus Christus komen wordt, dat je je niet daar beschämt veilen. Dat je je geen brood veilen. Wanneer we lijf voor het leven doen, en we hebben niet verdragen voor het leven is, we komen aan vergat leven, we geloven we zijn raad, we leven hoofdzakelijk van zelfs, we zijn recht geworden, we doen wat er schijnt. Die worden een dag beschämt veilig voor God, want ze aan de recht zal worden aankomen. En hij zegt, maak je zeggen dat je aan blijven. Dus wanneer hij komen wordt, dat je dan niet er beschämt veilen. Dat je geen brood veilen. Je kan zo veilen, ik ga brengen wat maat. We zingen dat leid, moet ik gaan met leren handen. Dat kan je vielleicht dat leid, dat is op Hoogdeutsch. Dat is een schreeuw wat ik geschreven heb van aan zijn stoorbad. En hij had zich groot bekeerd, had nog geen mensen naar Christus gebracht. En dat leid zegt dat, ik kan geen zeil te je brengen. Ik kom en laat je heen. Dat is je raad, maar dat heeft geen beloning. En zo we allemaal aan denken aan ons leven, want als het zwaar is, of wanneer we vinden dat het niet raar is, niet fair, ik ga niet zo goed als Jana te hebben. Jana heeft allemaal de goede lijn en ik ga niet meer zo. Dan willen we denken, dat wordt voor Christus doen, waar we allemaal voor beloond worden. Dat is nog niet in bezit voor Jezus Christus. Dan je die 50 jaar vroeger dat denken, du was best betoeld zijn. Du was best dingen zo doen dat du. Nee, jij zegt dat schatz is al in Himmel. Dat een schatz opzamelen. Jij is wel die betolen. Hij is fertig. Hij is niet geen. Hij is voor zijn kinderen. Hij wil die betolen. Zo ik wil eens motor spreken. Wordt niet mogelijk van die leven zwaar te beginnen is. We hebben er veel geholpen dat wanneer ik met mensen omgaan doe, wat vielleicht een beetje zwaar zijn. Vielleicht niet zo leeg is. Dat ik dan denk, wil ik dit behandelen doe, wordt opgeschreven. Maar ik zit een fan behandelen wat er zwaar is met voor te komen. Maar ik den fan behandelen, daar word ik een loon voor krijgen. En je hebt het veel leichter. Ik hoop die Heer krijgt zo.